Wat is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het woord van God, werkelijk in de taal van het hart. Word vandaag nog donateur en help ons dit werk voor te zetten. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori. Dit is SBG Tori. Suriname is een mooi land. Maar jammer genoeg zijn er mensen en kinderen die leven in uitdagende en ongezonde situaties die niet bevorderlijk zijn voor onze kinderen. Door middel van de uitvoering van het Kiss at Risk project beoogt het Surinaams Bijbelgenootschap deze kinderen te bereiken met Gods boodschap van hoop en liefde. In de afgelopen jaren heeft het SBG kunnen voorzien in duizenden schooltassen met inhoud voor kinderen die komen uit sociaal zwakke gezinnen. Niet alleen kinderen die woonachtig zijn in de kustvlakte, maar ook aan kinderen in het verre binnenland hebben we tassen kunnen geven. Ook hebben deze kinderen van ons een kinderbijbel ontvangen. Een bijbel geschreven in de taal van het kind, die tot het hart van het kind kan spreken. Met deze gesten willen wij niet alleen de kinderen bereiken met het woord van God, maar ook de ouders. Het Kiss at Risk project kunnen wij niet alleen doen. Daarom vragen wij u voor een financiële ondersteuning om dit mooi en geweldig project voor te zetten. U kunt ervoor kiezen om maandelijks uw donatie over te maken naar een van onze bankrekeningnummers bij onze lokale banken. Wilt u meer weten over het Surinaams Bijbelgenootschap, wat wij doen en wat ons werk allemaal inhoudt? Dan mag je ons volgen via onze sociale media. Dit was een nieuwe aflevering van SBG Tori. Tot de volgende keer.